Ja, Herman, door naar links. Door naar links, daar rechts. Is hier Herman? Is het die kalfs moeten erop staan. We moeten even een grotere tafel pakken, want we hebben nu tafel met 5. Maar... Ik denk niet dat ze lukt. Herman, ik ga een foto van je maken. Hey, dat gaan wij doen. Helemaal niet doen. de kerst hebben de kerst. Alcohol is 4,4. Where's your colleague? Ja, danke.
Wo ist deine Kollegin? Ja, ja, danke, danke. Genau. Je mag er wel op en doe de koffie. Mooi hè, zo'n... Is ze weg? Als Herman het niet meer kan doen. Je hebt 4, je hebt. Potje krijgen. Hé, van die weg af! Ja, we kijken. Oh, ik had er gewoon misselijk van. Wat een rust. Oh, kijk, vogeltjes. Als we hier nu eens gaan spelen, hè? Speel je muziek. Get the camera. To troszkę angielski, nie? Angielski może. Bitte wer kann, liebe Bes. Diese Kirche ist ein Moment. 1460 Sitzplätze, ja? Ja, aber jetzt werden ja viel weniger reinkommen, weil die Bänke haben wir ein bisschen breiter gemacht. Aber das war nicht. Die Sockel haben sie jetzt wirklich neu gemacht. So hätten 50 Leute, aber wir haben das verstanden. Ja, das haben wir gesagt. Und dadurch in dieser Kirche schlechte Akustik. Ungarn, direkt von Ungarn, wenn sie kommen. Und hier ist er auch am Büro.
Sambal bouwen. Nee, sambal bouwen. Voor 150. Wat is de prijs? Die roze. Ja. 400. Even een nieuwe Beatle kopen. De Beatle is sport. Kom er even bij. We zijn er bijna. Hey. Zie je, daarboven moeten met de auto. Niet dat spoor daar. Overvallen gewoon weer als je op werk beginnen bent. Nou, dan voel je je niet lekker. Nee. We zaten precies in een kamp tussen twee toppen. Bomen allemaal, hè? Dat is een prachtig. Nou, en dan die plankjes die daarop liggen. Als het onder 45 graden staat, dan is het 45 graden met uur, 90 graden is het 90. Dus hoe lakker, hoe eerder dat het... In 1972, they started to be.
Ja, familie van Herman. Pamätajte, tieto ochranné slová pravidelne obmieniajte. Oh, hey, wie, de boer! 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 Dat kan die luisteren niet hebben. Gaat u mee? Gaat u mee? Ja, hoe jong zijn jullie nou? Hij is zanger. Wij zeggen wel. Hey, kom op die bus in. Ja. Gooi zo op die bus in. Kom op die bus in. Die bus in. Wij gaan nu voor u zingen de Jantje Blues. De Jantje Blues. Ja. En dan heb ik even hulp bij nodig, dus jullie doen het refrein gewoon mee. Ja? Hey, doe het even voor dan. Refrein. Handig. Een Jantje ging eens wandelen op het Leidseplein. Toen vond hij een Rijksdaalder, dat vond hij ook zo fijn. Hij kocht een zoute pindas voor sigaretten en wat drap. Kortom, in no time waren al zo zitjes op. Er is een Jantje Blues, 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 er is een Jantje Blues. Maar hij werd geschaduwd door een brigadier. Die zei, hey Jantje, kom jij eens even hier. Ik weet niet of je het weet, maar ik sta dus op de straat. Dat zijn verloren goederen en we horen aan de stad. Er is een Jantje Blues, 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 er is een Jantje Blues. Hey, Jantje, weet jij wel wat je bent? Dat noemen ze juridisch een jeugddelinquent. Een schande voor je ouders, je toekomst naar de maan. En als je later groot bent, krijg je nooit een goede baan. Er is een Jantje Blues, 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 er is een Jantje Blues. Dit is de Jantjes Blues. Dit is de Jantjes Blues. Gaan we staan, jongens? Dat willen we wel toch. Goed vasthouden, helemaal. Ja, echt wel. Oh, sterk. Ik heb jouw check, Herman. Kijk, en dat is mis met Ja, dan is het zonde voor je dag. Never tried to hurt you. Some say I'm old fashioned. I like to take my time and do it slow. You know, with the flow. Don't try to Bring back my money to me, everybody. Bring back my money to me, to me.
Hoe diep is dat? Dan hebben we nog Peter en de mooie Anita. Hij zit aan de vodka en zij zit aan de spa. Ze hebben een goed huwelijk en dat is geen gezeur. Ze zuipen zich te pletter, want ze hebben een chauffeur. Dan hebben we nog Arie en zijn oh zo mooie sil. Hij vertelt wat Larry en zij is nogal stil. Maar als zij eens uit de band springt met haar schitterende lach, dan ben je blij dat jij bij hen je CT halen mag. Ten slotte is er Harmen van de JWF Kapel. Spreekt dialect met charme, alleen nog niet zo snel. Als hij druk zijn met laden, dan laat hij ons lief toe. Dat heeft één enkel voordeel, want zo wordt hij niet zo nieuw. Mevrouw en meneer Hendricks, samen redden ze het wel. Zij regeert haar man en hij moet de kapel. Je hoort hem al van verre met zijn donderende ster. Zij houdt wel haar mond dicht, maar toch stiekem steunt ze hem. Dan hebben we nog Jantje, dat is onze adjudant. Als Hendricks in de knel zit, helpt Jan hem uit de brand. Maar als hij begint te ballen, nou berg je dan maar gauw. Hij lijkt wel een puber en die zijn een beetje flauw. Dan hebben we nog Peter en zijn mooie Anita. Hij zit aan de vodka en zij zit aan de spa. Ze hebben een goed huwelijk en dat is geen gezeur. Ze zuipen zich te pletten, want ze hebben een chauffeur. Vervolgens is er Arie met zijn oh zo mooie sil. Hij vertelt wat Larry en zij is nogal stil. Maar als zij eens uit de band springt met haar schitterende laag, dan ben je blij dat jij bij hem een CT haalt. Vervolgens is er Harmen van de JWF Kapel. Nu weet dialect met charme, alleen nog niet met zo snel. Als wij druk zijn met laden, dan lacht hij ons lief toe. Dat heeft geen enkel voordeel, want zo wordt hij niet zo cool. Gat, ik zit hier van de hele tijd aan, man. Normaal, man. Ja, maar ik zat hier straks ook al en toen ben ik bij een winkel. Ach, toen lag jij, waar staat hij aan? Toen lag jij aan het bed gebeuren, joh. Dat weet je niet. Ja, man. No camera, no picture. No picture. No picture? No. Stop filming, no picture. No. Dali. Oh, no zooming, absolutely no zooming. Doe maar op de axel zoomen. Waarom moet je niet juist als ik... Ik ben voeten erop, ik heb fiets ook aan. Leren. Dan moet je even zo'n oordopje bij de microfoon houden, dan horen ze nog wat verkloot muziek.
Dit zijn al Stiekem beelden, niet? Staan wij erop, is dat wel? Denk op je peuk, joh.